Een hele turbulente week van Noord-Friesland. Hoe heb jou dat beleefd? En dan heb ik het over zonzorg. Ja, het aparte is natuurlijk dat Colum binnen de zonzorg ik wel zijn eigen positie had. Hè. Wij hebben dus net Passana, wij hebben Noorderbreedte. Nou, het lijkt als wij boeten die discussie houden worden. Dat is natuurlijk net zo, want dat rekt dus wel. Boven dat maakt het je heel erg gelet op deksel. Wat wij hebben hier in Noord-Friesland in zijn totaliteit. Er wordt nog een hele pilaar onderuit hellen. En dan moet het hele gebouw daar wel op steun blijven op de rest van die pilaren. En dat is even de vraag. Wat is er al van de provincie erin? Zei de provincie van nou wij houden zo zielig en liet het onder de ziekenhuizen en onder zwaarverzekeraar hoor? Of zal de provincie daar ook een actieve rol in nemen om te waarborgen wat jou zei dat het wijn hier zo goed is? Ja, we hebben daar geen financiële rol in. Wij zijn elke dag ben we met elkaar in gesprek erover. We faciliteren, we regisseren. Ik ben ook persoonlijk met het waande. Maar het is net zo dat de provincie nou de rol van de zorgverzekeraars overnemen gaat om te zorgen dat er bij Gliks op Sionsberg dat er nog eens een keer de proteïeld heen gaat. Want dat is net uw taak. Heel toevallig heb ik na een weekend, maar dat weer puur toeval, dat stiert helemaal boeten. Een gesprek met de zorgverzekeraar de Friesland. In zijn algemeenheid, hier ik dat afpraat. En nou, kan dit mooi even bijzonder onder orde. Maar het lobby's, ja, je moet natuurlijk wel echt reëel wezen. Het moet al je betaalbaar wezen. En dat is het hele punt. Zonzorg wordt haast onbetaalbaar. Voor de fysieke zorg zul je toch aanwijzen wezen op de grotere instellings. En dat is een grote zorg voor met name het buitengebied. Wij zijn waande met de zorgverzekeraars om overal in de provincie op plakken. Een heel anderhalve lijns gezondheidszorg. Dus dat zijn huisartsen die ook chirurgische zorg verlenen kunnen. Maar voor de specialistische hulp zul je toch naar de grote ziekenhuizen moeten. Is er een protte onrust onder de bewoners van Collemelaan? En dan denk ik vooral onder de bewoners die bijvoorbeeld wat meer echt in de rurale gebieden zitten. Collemerpomp, Warfstemoenen. Ik eerlijk zijn merken we het net zo vol als dat het in Oorendelen, bijvoorbeeld het Dantumdeel en vooral Dongerdeel zelf is. Dat merken wij hier net zo. Dus je Colum leidt altijd toch wel wat oors. Hè. Men is gauw in Ljout, men is gauw in Dracht, men is gauw in Greens. Dat merk ik überhaupt altijd door mensen dat ik zeg en ik vrees, we gaan hem heen als er iets is, mijn dokter. Nou, de grootste helft zit toch in Ljout. Het is een deel dat gaat altijd naar Dokkum, het is een deel dat gaat naar Dracht en er is een deel dat gaat naar Greens. Dat is hier zo, dat bloot je zo. Uiteindelijk zullen er een stukje fjouwer ziekenhuizen hier in de provincie blijven. Grote ziekenhuizen met het heel brede spectrum. Maar er zullen zeker 6 tot 8 anderhalve lijns gezondheidszorgcentra komen. De wethouders zonzorg die hebben oorlees. We moeten heel goed zien wat bloot te veroorzaken, want dit gaat wel heel rigoureus op dit moment. Mensen weer zwaar nodig, dus we moeten echt de portefeuillehouders bij elkaar hebben en die moeten een lijn uitstippelen. Maar ja, hier leidt voor een overheid heel weinig direct. Het is meer in het lobbycircuit en informeren en faciliteren. En dat zal gebeuren, want het is de zorg van de burger, dus is het ook weer uw zorg. De provincie bloot er net onverschillig onder. Absoluut net, nee, dat is uw zorg. Daar hebben wij een rol in, daar hebben we een taak in. Maar wij zijn net de instantie die daar met een poetieeld aankomt. En nog net zo lang min had mevrouw Diane Monessen van de Friesland hier in Noord-Friesland een toespraak houden. En hij had ze heel duidelijk maken hoe gigantisch soort centen dat aan nu kost het. Dus daar vallen aan nog meer voorzieningen en daar maak ik mee. Uiteraard zou je zwaar hoor, maar wat ik dadelijk een antwoord heb. En ik heb het antwoord nog net. Je bent een beetje somber. Ja, het is zonzorg wordt onbetaalbaar. En waar we dat betaalbaar houden, dan zijn wij iets, ja, een oplossingsziekje, maar wij het misschien op dit moment nog net in denkt.